is weer vrede meedje, maar het wie kan vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarpslijn van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Radio, televisie, internet, op alle mogelijke manieren is dit programma te volgen in de verhelling. Of nou gewoon lekker actueel meidwaan met een mooi feestje. Het wordt hier aan een smoordrok in de studio. We gaan een heel soort finalisten weer. Het jaarlijkse feestje met Miss Beauty of Friesland. Meer dan 30 jonge dames zullen zich aan voorstellen. En waar zou het winnen? En waar wordt de nieuwe Miss Noorderwien? Dat wordt de vraag. Die baan wordt ze voor nog net, maar wel de voorstelronde. Straks mooie klassieke muziek. We hebben singer-songwriter uit Canada. We hebben leuke bands, pittig. En we hebben Juwet Yield te gast. Yield Heetstra. Mag ik het zo zeggen? Of Heetstra gewoon? Heetstra gewoon, hè? Ja. Stel hem de band voor. Waar stel je mijn naam? Melvin van Eldik. Leo, toe even. Ja, hoe heet hij nou? Ja. Roodhof. Ja. Harry Sielstra. En Yield, dus mooi dat je er even best, jongen. In dit zeldskip, hoe vaak ben je op paard? Is dit een verste band of has dit eigenlijk tijdelijk bij elkaar hellen? Nou, wij spelen wat met z'n jou, maar ik word met z'n treien. En ten net zou dat we morgen er ook binnen altijd de paard binnen, maar... lekker spelen. Ja, gewoon lekker spelen en af en toe nog iets feestje, dit en maar dat. Ja, mooi. Gaat hartstikke best. Nou, dat zou Jerk het graag. Ik wil graag met je hier heren, dus wat wordt je meeste noemer? Het voordeel van de twijfel. Wij zijn benieuwd. Yield, live in Noorderwien. Ik deel die mij. Ik wil een nee begin. Jou mee. Het voordeel van het twijfel. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ik deel die mij. Ik wil een nee begin. Jou mee. Het voordeel van de twijfel. Ik stier me net onder celestien. Er is niet wat mij nou nog verrievelt. Show me nee, leven show me on. Der weer in de lok, ja dat wie zag. Op de nee begin, lijkt net van de hand. Maar ik let nou shit, dat dit keer gelijk had. Lai, lai, lai. La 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 la. Wanneer je koos, jou doet dat om mee. Ik weet, doe best wat voorzichtig. 100.000 bloemen neem ik voor die mij. Ja wees, die antwoord is heel wichtig. Zo ging me heen, leven show me on. Ik zeg, net dat het verkeerd haast. Op nee begin, lijkt net van de hand. Maar ik let dus dat dit keer gelijk gaat. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La la la
dat ik let deze dat dit keer gelijk had. Jou mee, het waardeer van het wezen. Dank u. De muzikale opening van Hewitt Yield, de hele band. Straks, jij even meer van deze fjouwer in. Dank je wel in ieder geval. Ik zou even om je heen en ja, we zijn op radio. Dan mag ik even omschrijven dat je hartstikke volle publiek zit. Straks voor Sarah Smith, een aantal mensen voor de bands. Maar intussen heb ik meer dan 30 finalisten hier van Miss Beauty of Friesland hier in de studio gekregen. De door Wallenpeer hier met Sanne Roffel die dat organiseert. Maar dames, liedje bij me hier! Ja! Ja, we een beetje leven in de tent had, hoor. Ja, zeker. Het is wel lekker druk hier. Ja, hoe is het met Miss Beauty of Friesland? Ja, heel goed. Ja? Ja, 14 april is de finale in Drachten. En ja, het wordt echt weer een spektakel. Hoeveel finalisten heb je in totaal? Want er zijn een aantal die kon van de Miggy net. Dus ik vreet de Miggy, een moeilijke Miggy. Maar waar kom je hem op, dit hier? 34. Jeetje. Ja. Dus Het bloedt maar trok in, hè? ja, het wordt hemels. Want we hebben een hemels thema. Dus alles Victoria's Secret-achtige vleugels. En echt heel mooi spektakel. De winnares Geert weer terug naar het landelijke, neem ik aan. Ja, winnaressen die gaan dan in het Nederlandse traject weer naar Frankrijk. Die hebben weer leuke uitjes ervan. Ja, weer heel erg mooi traject. Deze dames die je Joert bent, is zichzelf in de rest van mij iedereen zichzelf even voorstellen. Ik vind het hartstikke leuk altijd trouwens. Komt ik weer een Miss Noorderwien uit? Ja, zeker. Ja, ik ben heel benieuwd. Hij al dingen wat met de groep dienen of game al je nog dingen, want je bent altijd heel actief, hè? Het meidje van filmpjes en oren dingen. Ja, zeker. We hebben fotoshoot gehad. Ze hebben natuurlijk een uitles gehad van traject, social media training. Ze moeten natuurlijk ook wel wat weten over het milieu, over eigenlijk alles wat er in Nederland speelt en in de wereld. Dus ze hebben daar een hashtag training voor gehad, want ze krijgen dan een vraagstuk op de finale, waar ze dan hoe antwoord je moeten. Ja. Nou ja, daar krijgen ze dus allemaal training voor. Mediatraining. Ik ga een hele moeilijke vragen, dames, ja? Valt woord daar. Ja. Leuk een beetje. Je het prachtig uit trouwens. Goed, straks de voorstelrondes hier in deze hal van Noorderwien. En we komen straks ook te praten over natuurlijk de organisatie. Straks doe ik achter de bar zitten Geert Tichelaar en Siets Wiersma. Jongens, even een applaus voor de beide dichters. Ja! Want die ben correct in Denemarken geweest. Die hebben mooie Friestalige gedichten ervoor droegen. En volgens mij ook de Leeuwte Kant mijn product succes. Dus we straks even nog praten. Maar we gaan eerst even naar een quintet. Maar Joert is het even een sextet volgens mij, hè? Ja, we hebben een solist, dat is Rani. Ja. Dat is de 6e. Maar officieel is het strijkquintet Redbad, hè? Precies. Stel hem zelf even voor, Storst. Gea Dijkstra. En waar zit naast die? Dat is Karun Bakboudarian. En daarnaast? Alina van Veen. En dan speelt ze altviool. Ja. Vervolgens komt Amarens Salvada, speelt tweede viool. En eerst viool Martin Koopmans. Dit is een muziekprogramma, dames en heren. We hebben soms loederbands, we hebben soms hip-hop en we hebben nog naar de klassieke muziek. En daar ben ik persoonlijk heel breed mee om je Joert hier te ontvangen. Want je bent eigenlijk, nou dat is heel lang los, hè? 2000 Ja, we zijn begonnen op een monumentendag om muziek te verzorgen bij een monument. Ja. Toen zijn we maar Redbad gaan heten. Ja, vanwege de skiertnis neem ik aan. Ja, natuurlijk, ja. We houden allemaal erg van Friesland. Heb je die film nog zien of net? Gedeeltelijk. Ja. Wordt het niet te lang? Ja, dat wel. Ik ga even naar die collega-muzikanten, want we krijgen straks een aantal stukken die je hem spelen zullen. Wat speel je hem normaal gesproken? Wat staat er op het repertoire? Eigenlijk heel veel verschillende dingen. Van oudere muziek naar eigenlijk wat meer romantische muziek. Ja, van alles door elkaar heen. We hebben ook Piazzolla. En we willen een beetje afwisseling houden. Dat is voor ons ook leuk. Ja, precies, ja. Waar speel je hem normaal gesproken? Ben dat een concertzaal of is dat heel wisselend? Dat is heel wisselend. Dat kan in een kerken wezen of in een concertzaaltje, maar we kunnen ook boekt worden. Ja. Redbad, gewoon boeken. We hebben een prachtig mooi concert. Gaan er lange discussies over vooral wat je spelen gaan dan qua repertoire of ben je er meestal wel redelijk gauw uit? Nou, er is net zo heel veel repertoire voor een quintet en het moet goed spelen. Valt dat ooit ook, hè? Ja, het valt helaas wel aan. Dus maar dat maakt het hele leven denk ik wel makkelijker. Ja. En minder discussiëren. Precies. Ben je een beetje vreugde groep worden of ben je echt wel een stel muzikanten bij elkaar? Ja, ik praat geen Fries. Dat mag wel hoor. Ja. Wij praten ook wel een beetje Nederlands. Oké, ja, dat kan. Jullie oefenen vaak? Ja, wij oefenen vaak. Vooral als wij een concert hebben. Ja. En is er inmiddels een beetje een hechte groep geworden?
Ja. Jullie leren elkaar wel kennen natuurlijk, zeker met muziek. Hè? Ja, tuurlijk. En nog één trompetist. Hoi, Hallo, even een gastoptreden vandaag. ik ben Rani Elias, ik speel trompet. Hartstikke mooi. Meestal doen we alles in stukjes, maar ik vind het wel mooi om in één blok hier eigenlijk de studio en natuurlijk de radio en televisie en alles te gaan. Dus welke stukken gaan we doen? We beginnen met een Allegro van Fiocco. En dan doen we een Rondeau van Mouret met de trompet erbij. En dan spelen we nog van Telemann en Max. En we eindigen met Piazzolla uit Oblivion. Ben je er klaar voor? Hartstikke mooi. Redbad, live in Noorderwien.
Omdat het in dit programma zit, omdat het mooi is en dat ze geweldig mooi spelen. Red Bad, Juwet, uw speciale gasten hier in het eerste hoor in ieder geval. Gea, Karoen, Alina, Amarens en Martin. En natuurlijk de trompetist Juwet mij een gast optreden. Het was mij een waar genoegen om je echt nog prachtig in pak trouwens. Ik ben jaloers op dat Joske van hem. Ja, dank je. Juwet de gast te hebben. Klassieke muziek, is dat een protestuderen of valt het wat tab in dit stuk en die er wel in zitten? Of hoe werkt dat eigenlijk? Nou, inmiddels is het wel een stukje repertoire waar het opbouwt. Zit wat routine in? Er zit wat routine in, maar we hebben ook vaak wisselingen van repertoire. Dus dan mag het wel weer even flink aan de bak. En sowieso mag het heel wat onderhouden vanzelf. Ja. Wat ben de plan voor 2000? Ja, bands vreeg ik altijd game de studio nog in. Waar wil je hem heen? Welke festivals? Met de klassieke wereld is krijg weer roos, hè? Ja, inderdaad. Ja, voor mij weet je het beter. Maar Wat in de planning? Takkenwikke Haiem. Sint-Jon om 8 uur in het Sjerken daar. En de Cityproms ben wij te gast. Op het leuk. En ik moet even nadenken. Ah, dat is Stefan. Je houdt wel een site, toch? De handsite inderdaad. En ja. Hoe ben je met makkelijkst te vinden? Gewoon even onder een Red Bad. Maar ja, dan krijg je al die film en dat soort dingen. Redbadstrijkquintet.nl en we zitten op Facebook, dus hier kunnen we dus altijd bereiken. En ze maakt prachtige mooie muziek. Dankjewel voor de komst. Dames en heren, applaus voor Red Bad! En we gaan lekker terug bij Noorderwind live. Leuk dat je erbij bent op deze vrete miggie. Of misschien wordt er weer hellingsjost. We gaan aan al die finalisten van Miss Beauty of Friesland even voorstellen. We praten aan met Geert Tichelaar en Siets Wiers. Maar hun avontuur. Dicht avontuur in Denemarken. Ik vind het hartstikke leuk om dat te volgen. We gaan even altijd met Sanne Roffel. Want ja, één keer in het hier dan doekt ze hierop. En al die dames hier. Is het een beetje een gezellige groep dit hier? Ja, zeker. Ja, ze zijn allemaal heel erg leuk en spontaan. Ja. Valt me op dat vertelt dat heel elke hier. Dat er geen haat en nijd te zijn is. Nee. Wen het dit hier? Nee. Wen het? Nee. Nee, is alleen maar oké natuurlijk. Ja, de provincies dan juist wel eens dat er wat gebeurt en zo. En dat ze daar bovenop zitten met hem. Maar Friesland is natuurlijk wel een hele leuke provincie. Dus, Zitten er dan protte dames tussen die al eens een keer jeder mij die en ja, dat zal hij hem straks wel zien. Maar er zijn een aantal die 12 treien hier mij die en nou gewoon weer proberen. Ja, wie niet waagt, hè? Zullen we eerst eens even vragen wat zie je toch? Ja? Nou, wat doe je hier? En wij hebben het nog. Nee, ik doe je flauw. Stel jezelf even voor. Nou, ik ben Marissa, ik kom uit Langwaar. En waarom ik mooi nog eigenlijk, dat is om toch de scanning ik toch lid te zijn van de Famkes. En toch lid te zijn van Wie is Best eigenlijk. Dus ja, heel leuk. Lekker stoer dus. Ja, precies. Ja. Ja, ze sticht erbij, kom maar op. En, wat doe je in het dagelijkse leven? Ik ben filiaalmanager van Kruidvat en ik ben daarna een heel soort bezig met Friese Hindes. Dus ik ben een paardenmeisje. Een paardenmeisje? Ja, zo zeggen we dat. En stel eens nog heel vier komst in zo'n business als dit. Hè? Met model, had jij dan ideeën over of zocht het wel? Ik zeg het wel. Daar ben ik wat te nuchter voor, denk ik. Lekker nuchter Fries. Ben je ook een nuchtere Fries? Ik ben een hele nuchtere Fries. Hoe is het? Dian. En waar komst toe wee? Ik weet Langwaar. Ja. Oh, Borfamkes haast of niet? Nou, dat net. Nee. Wist je van elkaar dat je mij dien? Nou, nee, want ik wie mijn vriendin mooi en in één keer kwam Marissa aan en ik denk, hey, hoi. Wie wel leuk. Ja. En was er voor die de reden om mij te doen? Nou, ik wie mijn vriendinnetje van mij mooi en toen hingen ze me uit het publiek halen. Ja. Dus dat was hartstikke leuk. Dus even, komt u maar even mee en dan worst ik mij doen. Ja, dat had ik toch. Nou ja, is goed. Ja. Dus, en haast er lang hoe nijd denken, Martin? Het is toch een orenwereld dat Sven best, denk ik. Ja, nee, ik had er eigenlijk helemaal toen uit dat ik denk, ik doe dit gewoon. Ik zie waar ik belang. Dus, leuk man. Ja. En waar weet? Ja, nou een stukje. Dus, nou, droomst er wel eens van tropbrekken internationaal? Nee, eigenlijk nog niet. Maar het lijkt me wel leuk. Ja. Nou, vanuit Langwaar, best gauw op skip halt, toch? Ja. No. Zit je op squallen? Ja, ik zit op een bogenman in Snits. Okay. Wat was het, stel je voor dat het net winst, wat was dan weer als grutwurst? Nou, iets meer Hindes, Friese Hindes. Ik al? Ja, ik. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Ben je ook zo'n paardenmeisje? Nee. Nee. Was meer van Korten? Nee, ik net. Ik net? Oh, hoen. Het is wel leuk, hè? Maar... Hoe is het? Rianne. Langwaar? Nee, Ternaard. Ternaard? Ja. En voor jij de eerste keer als mij dus? Ja. Okay. En wat voor jij de reden? Nou, ik was scout. Dus ik dacht eerst van, ja, ik weet niet dat het iets voor mij is, maar ik doe het gewoon. Ja. Scout? Dus wie is eigenlijk degene die op het station of ergens... Nee, via Instagram. Okay. Oh, dan ben je dan een Instagram scout? Ja. Oh, dat is wel heel van deze tijd, ja. En had je al een protte dame scout in het verliezen? Oh, nee, ik net. Nee, hè? Nee. Wat doe je, squallen?
Nou, ik ga nog even een tussenjaar, dus ik werk op dit moment. Maar na de zomer wil ik wel weer een studie gaan doen. Als het enige idee was het worden was, zoals het grut best. Nou, ik heb wel straks een recherche of zo. O jee. Of reizen, maar dat is wel heel verschillend. Maar wel één van die twee lijkt mij wel leuk. Maar dat best nog net helemaal uit. Nee. Eerst dit even winnen. Ja, precies. Ja, toch? Ja, of ik eerst doet winnen, dat ken ik dan maar. Nou, dat denk ik net, ja. Hoe is het? Rihanna. En waar kost het bij? Dan wat. Dan Woord. Ah, ik geloof dat een tweeling nu Dan Woord is, toch? Nee, ja, natuurlijk. Je hebt een woord van elkaar. Ja. Is er één eigen, twee eigen? Ja, je moet je wel heel erg op elkaar. Ja, ik zit er niet zo'n show en eerst valt me op. Hoe is het? Ik ben Eerda. Oké. En meisje beiden besluiten om mij te doen? Nou, eerder die hier vorig jaar om uit waren, dus ik dacht... Dan wil ik, hè? Ja. Ben je zo'n tweeling die een heel programma met je beiden doet? Ja, heel veel. Ja, maar dan is wel hetzelfde. Ja. Ik kan me voorstellen dat zo'n puberteit dat je op een gegeven moment wil denken van nou, vervelend zusje. Zo, dat hij hem dus net. Elke dag wel. Ja, hè? Ja, maar het is altijd wel gezellig, altijd leuk. Ja. Waarom mij doen? Voor de fun? Ja, voor de fun, gewoon voor de ervaring, voor leuk, voor zelfvertrouwen. Dat is ook net zo vol, maar ja. En je gewoon, het is gewoon vet gezellig. Ja, je hebt toch met de hele groep een heel protte ding. Je krijgt training, je hebt een oorlog heen. Je komt nog eens in een te hitte studio, want je warm moet worden. Echt wel. Ja, het zweet op elkaar, ja. Ik kijk. Hebben we toch squallen? We zitten op HAVO beiden. Ja. Hoe lang nog? Een uur. Zoiets. Ja. En wat moet het worden? Dat het geen modellenwerk wordt? Wat wil je hem dan? Ik weet het nog net. Nee. Ik wil iets in toerisme doen. Iets in toerisme? Ja. En gewoon een lolmeidje dus? Ja, precies, ja. Hoe zit hij nog dezelfde vriendjes hè, die op elkaar liedjes zitten bij tweelingen? Nee, dat hebben we net. Leuk dat je erbij bent. Ik ben heel benieuwd. Hoe soort het weekend? Maak je van het weekend nog dingen doen in het kader van deze? Ja, sneen hebben we iets in de jouw het weer. Ja. En weet je maar al wat? Of, Iets mijn fotobezoek. Oh, ja, dat. Succes, dames. Leuk dat je er binnen. Hang around. Sjom maar even nog lang in bloed. Je lijkt nog droeg was op een bar. Dus neem een hapje. Ik praat aan met twee dichters. Maar eerst even naar de band die kleerst dit. Met je vrouwen dus Jilt. 2000 Wat moet het voor jou worden? Als plan? Ambities? Al je plantjes, maar geen verschrikkelijk grote dingen. Gewoon lekker spelen. Gezongen al je buiten en Willemeidje, dat is belangrijk. Ja, en du hast stel levensgenieters bij die, toch? Dat is zo. En die genieten nou ook, dat zorgt ook wel. Hè? Ja, mooi nog. Ze best zo stil wat, hè? Zo ken ik die net, Melvin. Ja, maar in een begeleidende rol. Ja, de ondergeschikte beetje. Welk nummer geef je hem dan? Nou, ik die was joch. Jilt, live in Noorderwin. Het is al zo lang geleden, maar ik weet nog goed. De romantiek van het waard, meisje eb en vloed. We weten als zij jong doen, dat ik koerden alles zong. Vertrouwden op het lippen, op uzelf en op elkaar. Zielen, luidje, Willemeidje, we winnen soms dwijstro. Alles komt met boppen terug, nooit die we show. Bokselt zit je op de ribbelzand. Er leefde tussen zee en het vasteland. Ik vergeet nooit wel die dagen en die nachten lieken min. Maar ik zit nog maar wat vragen, hoe kwam er naar ons aan mooi begin? Gewoon wat zitten, de 100 letten, bij alles wat ik doe. Alles komt web op het ruwen, nooit die we show. Us leefde rekken uit de stream naar bij mij.
tot zonder riemen, drugs bij wij. Bij wij. Maar de roest nog steeds net lonkes, die stem zacht en hees. Haast nog steeds diezelfde kniepe, ja verdomd, doe best nog kreeg. Grazie sjouwen, de bus leeg klauwen, bij alles wat ik doe. Alles komt bij bobbeleven, nooit die naar show. Dank u wel. Azes, nog een nummer van Yield en zijn muzikale maten. Azes ik nog weer een vaststelronde van een aantal finalisten van de Miss Beauty of Friesland. En ik ga droege was weer, Regina. Ja, nee, want als ik nou presenteer mij was, dan kijk ik het wel verkeerd. Het begint te smakken. Ja, oké. Nou, dan wordt het net. Hoe is het? Goed. Mooi. Ja, de stickers me in het begin. Hey, Ja, ik weet die kwijt. Ja, ik denk even de dijiepen, een soort dagopener altijd een beetje. Hè? Nou, ik wie buttensluiten. Mij Iris. Iris Penning, zal straks nog optreden. Ja, precies, ja. Hij gaat goed. Hij gaat hartstikke goed. Deze week ben ik heel druk aan het repeteren geweest. Voor? Nou, 23 april dan maak ik de presentatie van het jubileum van de Big Band Drachten. Die bestaat 34 jaar. Jeetje. Ja, leuk. In Iduna. En, ja, dat vond ik wel hartstikke leuk. Ik maak een nummer bij hun jongen. Oh jee. Dus, daar ben ik Dat is leuk. druk voor aan het oefenen. Welk nummer? Welk nummer? My Future Husband. Oké. Ja, komt mooi uit, hè? Want ik ga krijg weer op een verkeer. Ja, dat was weer. Nou, maar geen trouwplan hoor. Je weet nooit. Je weet het nooit. Nee, afkeninken wie ik zo maar niet getrouwd. Nou, dat gaat je rabi noorden weer, jongens. Het leeft in de lucht. Nou, ja, dit waar is wel goed, ja. Maar leuk, dus een echte vaststelling dus. Ja, jongen. Ja. Ja, maar ik vind het presenteren ook wel leuk. Natuurlijk dat ik het om elkaar praten, maar ik zie van de jongens we repeteren in die duur met de Big Band. Spannend. Ja, zeker. We drukken maar de vlog, we praten straks verder. We gaan even praten met twee mensen die we hier vaker te gast hebben. En we volgen net alleen de muziek. Maar ze noemen ik de Friese poëzie, schreeuwers. En deze beide heren winnen met nog een aantal naar Denemarken toe. Elmer Kuiper, Cornelis van der Wal, Siets dus en Geert Tichelaar. Even de louterview, het prachtig mooi commentaar. Zeft, roen en muzikale wie het oordeel van de Deen door de Friese taal. Het Nederlands vonden ze maar ook maar helemaal niks, Geert, hè? Oh, nee, want Elmer Kuiper die dicht wel in het Nederlands en die hier capeert de gedicht in het Nederlands, maar dat voelt minder in de smaak. Laten we het daarop houden, ja. Nou, een lied stek je mij altijd een beetje naar de grote broers, zeg maar, in dit land. Hey, Siets, wat moest je in Denemarken? Ja, het is een leuk land, maar... Prachtig land. Ja, ze maakt mooie thrillers en dat soort dingen. Nee, maar hoe kwam je hem in Denemarken te leren met je Friese gedichten? Nou ja, Geert had er hele geweldige contacten in Aarhus opdien. En Geert had er wat dichters kennenleerd. En die zijn op een stuit van, nou, kennen we eens maar een groep Friese dichters dingen. En toen had Geert wat mensen bij elkaar gezocht en zo hebben we debatteerd. En dan denk ik van, hey, dat Deens en het Fries, dat had wel gevoel voor elkaar. Klopt dat? Ja, dat zei ik niet snel al. Het Fries en het Deens, dat ligt het meer op elkaar als het Deens en het Nederlands. Ja. Want, dus kan ik nog wel eilanden te wijzen, met Fries kan ik nog wel redelijk redden kennen. Klopt het dat of net? Of ben dat verhaal die net kloppen? Weet ik net uit eigen hoender. Nee, maar dat is dus heel dicht bij elkaar. Ja, ik ben beide Germaanse talen zelfs. Ja, dus dan hast altijd wel een inkomst. Du bent een fietser? Wist gewoon toevallig met een fiets in Denemarken te lonen kwam, titeling? Nee, dat wie toch wel vrij bewust. Ja, want ik moet altijd alles naar Scandinavië daar. Nou ja, en op een fiets. Nou ja, dan is Denemarken zelfs het makkelijkst om dan heen te gaan. Dus vandaar dat ik doe. Dat is wel aardig even fietsen, nog. Jawel, maar het wie wel van Noorwegen en Zweden is het dichtstbij. Ja, nee, dat is wel weer. Ja, precies. Nee, ik ben er alles in de auto tror in. Ik denk, dat vond ik dan nog hoor. Dan mag ik nog op een fiets. Maar, Ja, je kunt er bij zitten, dat scheelt. Ja. Wat heim daar al je dingen? Want ik bedoel, je komt daar met je gedichten, kroegen, zalen, festivals, wat heim dingen? Nou, we hadden 3 keer optreden. 2 keer in Aarhus en 1 keer in Kopenhagen. En we hebben maar Deense dichters bij elkaar zitten en elkaar oerzetten. Dat hebben we een hele dag dingen. Ja. Maar dat betekent dat je hem dus ook Deense gedichten oerzetten? Ja, met help van Geert en Karsten. Dat is het oerzettersduo wat jij er al dwaande weer. Om elkaar oer te zetten en oorgedichten oer te zetten. En ben ik gewoon bij elkaar zitten gegaan. En maar het Engels als tussentaal kan men heel lang. Ja,
Dat lijkt me inderdaad. Ik ben al je schieven en iedereen had een stukje van de taartpunt, hè? Ja, nou, zo zit het. Ja. Is de dichters scene in Denemarken, is het vergelijken met het Fries of het Nederlands? Of is dat een totaal andere wereld? Nee, ik denk dat het voor hen wel wat vergelijkbaar is, ja. Lieds, denk ik? Ja, relatief, ja. Maar aan de andere kant, hier in Oorhoes staat wel alle weken naar een literair evenement of een lezing of zo wat. En dat is nou ja, hier in Leeuwen een beetje minder, maar... En Sanjanne, hoe zou die eruit? Om en om een gedicht voordragen? Ja, wij hadden dan dus Frieske, ja, in die om en dan eerst Friesk en dan dus die kaas naar de Niels en dan het Deenske, die in de oerzetting. Dus dan hadden wij half jaar een barwest en doen daarna wat soort panel discussie, dan ja, wat vragen hoe het Friesk en het Nederlands en de dichterij en het publiek eventueel wat vrij koer. Ja. Weten zij wat van de Frieske taal hoor? Of gewoon, nou dat zit daar boven ergens in Nederland? Of hoe is de kennis van die mensen van het Friesk? Nou, ze wisten er net zoveel van. Maar wat wel heel leuk weer in Aarhus is de jongen dat wij voorlezen, dat er bij Gelijks Friesen om Utens kwamen. Want die zitten daar al 20, 30 jaar en die wonen gewoon Frieskjaren. Die vonden het mooi dat wij er als dichters kwamen. En nou ja, die wisten zelf wel van alles. En grappig weet ik wel, die praten ik heel gay Fries, want die praten eigenlijk het Fries van 24, 30 jaar lang. Zonder de invloeden van de oren aan de tien, natuurlijk internet. Ja, ook grappig. Ja. Jongens, praten straks verder. Ik wil je mij vragen. Een van je beiden eerst even in. Waar van je kwam als eerst even een gedicht van dragen. Ze zitten ook rond te zien. Ja, ik wil graag een gedicht van je maken. Zie je het? Ja. Oerzetting dan? Ja, vind ik leuk. Ja, absoluut. Ik ga een oerzetting maken van Thomas Dalgaard. En dat is een Deense dichter die wat absurdistische gedichten maakt. Hele leuke vent. En ja, we hadden dit in een media als oerzet. De originele titel, wie ik het goed ha, geeft Keulbollen, toch? Nou ja, maar dat konden wij zo net oerzetten, want het bezit letterlijk gehaktballen. Maar zij bedoelen met gehaktballen heel het oor, ze bedoelen langs meer snacks. Dus we hadden van maken vlees snacks. Gehaktbal had een minder reputatie. De oren gaan hem uit de waai. Als gehaktbal bellet, neemt frikandel net op. Zou was te jaren op squallen zitten. Dan bellet gehaktbal berenhap op. Berenhap had het net onttiet. Hij is druk ontwerk en had lietse berenhapjes. Gehaktbal had net zo volle maten die er belly ken, dat hij gaat op Tinder. Gehaktbal wil vreugden worden met oorvleessnacks. Hij kreeg het voordadelijks antwoord van eensame frikandellen, berenhappen met depressies, een single kroket met een minnennamme had ik reageren. Gehaktbal vernuwert hem oer safvolle reacties, wat binnen er een soort eensame vleessnacks op een verhaat. Ik kom aan bij een bron. Prachtig mooi, het verhaal. Fries en Denemarken en de reis van de dichters. Ik geef naar Jilt, de band, zit er alweer klaar voor. Met Melvin in een dienende rol. Dat vind ik wel... Ja, dat klopt. Ja, mooi zo. Ik kom straks nog even bij hoe die vaststellen, maar dat koppel ik even los van dit optreden. Jilt, welk nummer ik hem doen? Long May You Run van, hoe heet hij? Neil Young, denk ik. Neil Young. Hij komt weer naar Nederland, hè? Ja, dat ga ik het, ja. En, maar om even jaren te letten dat wij net al in de Fries spelen, maar eigenlijk, nou, voor het binnen dan is het 70% wel Engels. Ja. En nou ja, dit noemen we de dachten van dat is wel geschikt. Lekker rustig in deze droge tijd. Het is een rustig programma dit. Ja, daarom. Ja. Rustige presentator, heel kalm. Jilt, live in Oorwin! We've been through some things together. We're trunks of memories still to come. We found things to do in stormy weather. Long may you run. Long may you run. Long may you run. Although these changes have come, where'd you grow much shining in the sun? Long may
river in 1962 when I last saw you alive. But we missed that shift on that long decline. Long may you run. Long may you run. Long may you run. With all these changes have come. Would you grow my shining in the sun? Long may Boys have got you now with those waves singing Caroline, rolling down the empty ocean road, getting to the surf on time. Long may you run, long may you run, with all these changes have to come. Where you grow my shining in the sun. Long may you run. Long may you run. Long may you run. Yield, Hewitt, te gast hier bij u met een prachtig nummer van Neil Young. En om maar even duidelijk dus te maken dat 20% van je nummers eigenlijk Engels binnen. Al je covers of zitten er dan ook nog wat eigen nummers tussen? Nee, al die covers. Al die covers. Het Frieske, dat is eigen nummers. Maar de covers, nou ja, dat is wat jaren 60 en nou ja, dit weer hier Zand, denk ik. 60, 50. Ja, van alles wat, wissel. Gewoon gezellig. Had je een live zien trouwens, Neil Young? Nee. Wat op je, dat ga ik niet aan. Ja, nou ja, ik weet niet hoe de toestand van die meneer is, maar hebben we het er net jonger op in ieder geval. Goed jongen, lekker spelen dus, genoeg plantjes. Maar gewoon, Yield is Yield. En, je bent dan net van die zorg. De hockey jongen. Ja, zei dat. Hoe best het makkelijkst te vinden op internet? Nou, daar wordt nog een werk aan. Er komt nog een site. Ja, er komt nog een site. Ja. Hartstikke mooi, dank u wel. Ik ga heel snel nog even naar Melvin, want die had Tiflin, je West verbonden bij een vaststelling. Mooie verhalen vertellen, met wat muziek erbij, eigenlijk helemaal. Ja, verhalen, gedichten en liedjes. En een voorstelling, theatervoorstelling, 2 keer 45 minuten. En try-out had ik gehouden in december. De Bres was uitverkocht. Ja. En afgelopen zaterdag was het ook, zondag was het ook goed bestart. En er is de professie nog maar in? Ja, dat is wel de bedoeling op alternatieve podia, kleine podia. Ja. Dus nog steeds bezig. Goed. Heren, dank u wel. Applaus voor Yield. Yo! Asus, finalisten van Miss Beauty of Friesland. Maar ik ga eerst even naar de beide dichters. Die komen eigenlijk helemaal correct, maar die ben in Denemarken West. Met nog 2 oude dichters erbij. Maar dit vaker, maar dit een soort traditie worden? Of is dit gewoon eens een uitprobeersel? Nee, dat kennen we wel vaker. En dus komt sowieso aan vervolgen, omdat we dus helemaal in bondel waren zullen, maar zowel Fries als Deens in het oren weer oorzetten. Ja. En we hebben al uitnodiging gekregen om de taken daar te presenteren op een internationaal festival. Dus er komt zeker een vervolg, ja. Want wat Geert al zei, ze zijn wel redelijk fanatiek in literaire Jan, maar had er ook literaire festivals en dat soort dingen? Nou, daar weet ik net vol van. Maar in Aarhus hadden ze dus dat literature exchange. Of hoe staat dat op Deens maar zo. En ik had zelf een keer in Odense West, daar doe ik een literatuurfestival. Maar ze zijn heel actief. Het is vanzelf ik, had er geen minderheidstaal in de zin, dat wij dat hebben, minderheidstaal taal. Het is vanzelf de taal van het land. Dus er gebeurt een heel soort op dat gebied. Ja, ik snap het. Dan is het wat landelijk inderdaad. En het past ik wel bij een hele idee van Riks, natuurlijk het dichterscollectief, om actief te wijzen. Je bent heel actief. Ja, dat beziek je wel. We willen gewoon literatuur onder de mensen brengen. We willen literatuur over de grenzen brengen. We willen onder elkaar netwerken opzetten, zodat het begint te libben. En dat libben altijd al, maar dat kennen we wel wat meer. Nooit genoeg. Geert, hast u nou een mooi gedicht? Ja, is van Cornelis van der Wal. Allereerst, hij had het oerzet van een Deense dichteres, Annemette Koer Andersen.
En nou ja, sowieso wie Cornelis van der Wal voelde aardig in de smaak met zijn poëzie, maar hij is blik nou ook een hele goede oerzetter. Dus ik dacht van, dan draag ik die even voor. Ja, graag. Ja, ga je gang. Nou, dat is toch schoon haast dat al mijn zieden opkrijgen binnen terug de wien en maaitagen, wat was nog meer. Ik ga net langer leest van de klok, zie metalen tikjen. Het is het lood van bekende stemmen, dat maakt dat ik je bleef. Om te dagen om mijn zieken hinnewolje als stieltriet dat hudder en hudder onlutsen wordt, zodat ik alleen nog maar tellen kan, onspant, alle keren dat het borst hem verheft. Wilst u heel tijd een simpele meldij verhellest dat het refrein van bestiert uit precies 2 woorden, voor altijd. De mast die vrouw efter die litte, voor altijd, van mij. De noten houden on en on. Prachtig, dankjewel. Geert Tichelaar. Jongens, Riks, wat kunnen we nog verwachten 2004? Wat ben de plan? De plan ben in elk van om op een Engelstalige website te komen. En daar ik Friestalige poëzie in het Engels, maar ik in oortaal. En we gaan nog wat plan, maar het hangt een beetje vanaf of we subsidie krijgen van de provincie of net. Als dat komt, dan willen we bij Geliks een tafel van Riks bouwen. Die het een dichter hier kent. Dan ga je gewoon ergens in een stad, in een stuk laan, op een dik zitten. En je praat met mensen en schreeuwen met de mensen enzovoort. En voor diezelf nog wat? Nou ja, ik ben altijd wel aan het schreeuwen. Daarom, dat hoort nooit op. Hoort nooit op, nee. Geert, die persoonlijke plan? Nou ja, ik zal maar even fietsen, dus dat, dat komt er eerst om. Ja. Van het dik mandje, hè? Ja. Wissel we hinnen? De Balkan. Ah, ach ja, maar kennen. Ja. Ja, ik kom net verder de Zeedik, maar dat ging hen weg. Dus dat komt goed. Jongens, Riks, prachtig mooie site. Hoor meestal in de gaten. Ik ben heel druk dus met de literatuur, de poëzie. Ik vond het leuk dat we er wien. Ik ben naar Denemarken hier en jou even een geel. Dan hebben we de graven roer. Ja, doen we. Best genoeg. Hartstikke mooi, man. Goed, we beginnen. Nee, het Nijs.